we gaan nu even los, Jacques. Want we gaan terug naar de Olympische Spelen. Vannacht natuurlijk de hockeymannen. De kop in de krant. Complete afgang. Grootste hockeynatie ter wereld. Nou, daar kan jij volgens mij al inkomen. Ja, als je in de kwartfinale werd uitgeschakeld, is dat natuurlijk een drama. En dan gaan we zelfs terug naar, 30, 40 jaar geleden voordat het voor het laatst gebeurt. Voor het eerst zijn er trouwens in de kwartfinale, voor de tweede keer sinds de Olympische Spelen. Dus het is niet helemaal terecht, maar altijd is Nederland wel bij de laatste vier. Dus een beetje dramatisch is het wel. Aan de andere kant was het ook wel, zag iedereen het ook wel aankomen. Want eigenlijk was vandaag nog best een redelijke wedstrijd. Het werd 2-2 en ze verloren uiteindelijk op shootout. Tegen Australië? Tegen Australië. Maar er zit daar, het is gewoon een lastig team. Er zit daar gewoon, even los van techniek, tactiek, zit daar gewoon iets niet goed. Je kan niet jezelf zijn. En ik wil dat toch even illustreren aan de hand van een paar appjes. Mag dat? Dat heb ik niet gevraagd. Maar je doet het. Maar ik doe het toch eventjes. Ik ben eventjes de analist. Toch maar eventjes. En je moet in een elftal jezelf kunnen zijn. Dat slaan we er, vind ik, al heel veel uit in heel veel sporten. Maar ook in het hockey van jongens af aan. Maar in het Nederlands elftal durft niet iedereen zichzelf te zijn. Thierry stuurt mij na de wedstrijd tegen Duitsland, de laatste poolwedstrijd, wanneer ze er kansloos afgaan, stuurt hij mij het volgende appje. Voor de duidelijkheid, Jacques, Thierry is jouw zoon, speelt in het Nederlands elftal. Ja. Ik mag niet boos worden van Max Caldas. Maar ik ben echt wit heet. Echt, what the fuck. Dat is dus vlak na de wedstrijd tegen Duitsland. Een aardje naar zijn vaartje dus. Een beetje. Maar hij zegt bijvoorbeeld in de dugout, jongen, wat naïef tegen die Duitsers. Wat naïef, wordt Max boos. Dan uiteindelijk, 2 uur later, je hebt dat dus nodig, dat knuppeltje. Je moet het alleen op de goede manier doen. 2 uur later hebben ze een teambespreking. Ik scroll even door. En dan op een gegeven moment zegt hij, even geduld, echt een pure vlammer van Max gekregen. Haha. Echt een grap. Hij zei, klaar met de hele dag vechten tegen jou. Ik heb gelijk. Oh, rustig, hè, Jacques? Schreeuwde hij, ja. En jij niet. Ja, maar even als voorbeeld. Ja. En ik heb in het begin wel gezegd, dat knuppeltje is nodig. Maar dat knuppeltje moeten die spelers onderling. En ik ben natuurlijk niet objectief, maar Thierry was een van de weinigen die nog een beetje zijn niveau haalde. Als je dan als coach tegen zo'n speler zo gaat zeggen, dat is dus, dat klopt niet. En dat is denk ik structureel de laatste paar jaar in dat Nederlands elftal gebeurd. Ze moeten onderling elkaar de huid volschelden, maar niet een coach, even een speler. Kortom, Max Caldas, op ons coach, die nu trouwens vertrekt en naar een ander land gaat, Spanje om precies te zijn, wel goud gehaald met de dames, die is te lief. Dat is wat je zegt, hè? Nou ja, dit is gewoon de weg kwijt. En het volgende, nog een voorbeeld, ook vandaag eigenlijk weer. We hebben shootouts. Daar hebben we het al heel goed gedaan tijdens de EK. 5 vaste spelers. Werd het in één keer andere spelers. Dus blijf bij je plan en ga niet constant wisselen. En het is ook niet zo, want dan komt het weer, ja, die gozer is bedweterig. Hè, van sport wordt vooraf bleef achteraf begrepen. Dit hebben wij van tevoren al zo vaak gezegd. Nou, aan het begin hier heb ik ooit wel gezegd, dat knuppeltje moet je op tijd gooien, onderling in die spelersgroep. En niet pas op het allerlaatst. En nu was het eigenlijk bijna niet meer te repareren. Ondanks dat iedereen nou zegt, nou, die 2-2 was nog wel aardig. En voor hetzelfde geld hadden we die halve finale kunnen halen. Kortom, ben jij flink tekeer gegaan in huis vannacht? Heb je dingen gesloopt? Nou ja, dat niet, maar ik was wel echt even je vader hard huilt. En dat is dan even de over. Dan denk ik, jezus, ik gun die jongen en dat hele elftal zoveel meer. Maar aan de andere kant zit het er ook niet in. En dat is ook nog maar de vraag, hè, hoe dat de komende jaren gaat, want dat kan de hockeybond zich aanrekenen. Er zit maar heel weinig spelers tussen de categorie 18 en 25. Want dit Nederlands elftal had meer dan 9 dertigers. Ja, Mark Lammers, bondscoach geweest van de vrouw, heel succesvol, heeft ook aangegeven, moet meer discipline komen, er moet meer geselecteerd worden op karakters. Hoe belangrijk is dat, Johan? Nou, dat is heel belangrijk, want kijk, als ik hoor dat er veel routiniers in zitten, dan verwacht ik ook veel leiders en personalities die als een trainer er een ware boel van maakt, dat die jongens gewoon dat recht trekken, want die regelen het dan in het veld. Kijk, vroeger bij Ajax en Feyenoord, die mensen die luisterden niet eens naar de trainers, Cruijff en Keizer die regelen het bij Ajax, en Van Hanegem in Israël die deden dat bij Feyenoord. En die, als ze dan gewonnen hadden, dan stonden die trainers te gloreren. En dat mis ik in dit hockeyteam. Je hebt jonge spelers, daar kun je dat niet van verwachten, dat ze de leiding naar zich toe trekken. En de ouderen hebben gefaald. Vroeger had een hockeyteam, het Nederlands elftal, had altijd een paar characters. Alleen al in interviews, die hadden wat te vertellen. Die hadden een verhaal. Tegenwoordig zijn het allemaal ideale schoonzonen. En die ouderen, dat zijn sulletjes. Ja. Ook voor de laatste voetbalnieuws,
ga je naar veronica-insight.nl. Doei!